De nalatenschap van Julius Theodor Hugo Uiterloo, meer bekend als Lieve Hugo, Ico en King of Kaseko, is vandaag vereeuwigd met de onthulling van een gedenkplaat op hoek van de Waaldijkstraat en Liemersgracht, de omgeving waar hij is opgegroeid. De gedenkplaat is onthuld door de Stichting Kaseko onder voorzitterschap van Rosita Leeflang. Ze zegt dat Lieve Hugo de Surinaamse Elvis is, want zijn shows waren altijd uitverkocht en zijn platen geworden kapot gedraaid op de radio en feesten. Lieve Hugo heeft in zijn tijd meerdere keren opgetreden in Europa, Suriname en andere landen in Zuid-Amerika. Zijn roem is niet te stoppen. De Surinaamse regering vraagt hem muziek te schrijven en nodigt hem uit voor de aanstaande Srividentie in 1975. De tweede LP, One People, is het resultaat in 1975. Tussen januari en november is Ico nog zeker 3 keer in Suriname. Een paar dagen voor 15 november gaat het fout en Lieve Hugo belandt in het ziekenhuis. Op 15 november blaast hij zijn laatste adem uit. Surinamers overal in diepe rouw. Ico krijgt een begrafenis waar Suriname voor uitloopt. In dezezelfde straat trouwens ook. Een begrafenis waardig voor een koning. Leeflang zegt dat naast de straat die naar Lieve Hugo is vernoemd, de Kaseko-legende met de Nationale Dag van Kaseko en deze gedenkplaats de erkenning krijgt die hij verdient. Stichting Kaseko stopt volgens haar niet hier, maar gaat verder met het realiseren van haar doelen. Een muurschildering met Kaseko-iconen, het opzetten van een museum met een Hall of Fame, zodat we alle iconen een plekje kunnen geven. Het verdiepen van het onderzoek naar de Kaseko, wie, wat, waar, wanneer, hoe deden ze het. Het aanmelden van de Kaseko op de immateriële lijst van de UNESCO. En wat denkt u van klassieke concerten en van de wereld rondreizen met onze Kaseko-muziek? En dan misschien een van de meest ultieme doelen, een Grammy voor een Kaseko-nummer. De weg is lang, maar we werken en we gaan er komen. Stichting Kaseko heeft het doel om de Kaseko te behouden als immaterieel cultureel erfgoed van Suriname.